Honteles. Hontelee, hè? Is het? Ja, Hontelee. Ja, maar ik probeer er een beetje Spaans element aan te geven. Dankjewel. Hallo. Ik ben hier voor het eerst. Ik kom uit Utrecht. En ik wil een gedicht voorlezen waarvan ik dacht dat het wel bij het thema van de middag paste. En volgens mij is gewoon degene die het meest gelijk heeft, degene die het hardste schreeuwt. Het gedicht heet Er spreekt een stem. Knokig zijn de knieën van de redelijkheid. Ze prikken welhaast door de sleetse scheerrol van een veel te wijd gegroeide broek. Het dunne haar is vlassig wit en waaierig. Er zitten vlekken van pigment op de bejaarde slapen die met rimpels zijn doortrokken. Die ontspannen, samentrekken. Je staart ernaar en pas dan word je gewaar van een mond. Er spreekt een stem, rustig en beheerst, maar overheerst door een moriske cha-cha-cha van verratte neuzen, scheve tanden vol met etensresten, schele bloeddoorlopen ogen schieten vuur, dikke aders zwellen onderhuids, gebalde vuisten en beduimelduimen schreeuwen op hun Twitters en hun TikToks en hun Instagrammen. Wij, niet zij, zij niet. En ik, nee, ik, nee, ik, nee, ik. Er zijn verwensingen, er zijn insinuaties en er wordt gedreigd, bedreigd. En als het dan ineens stilvalt, zoals vroeger in een volle kroeg na een gebroken glas, klinkt door de rook sereniteit met iets van luisteren, begrip en billijkheid. En samen doen en delen. Er wordt opgekeken, opgesprongen en geknikt. Er komt inzicht, licht en selfie time. En de duimen delen voort op hun Twitters en hun TikToks en hun Instagrammen. Ik. Ik heb ook een boekje meegenomen, mochten de mensen in geïnteresseerd zijn. Dichtbundel. En volgens mij is eigenlijk de beste dialoog die je kunt hebben, de dialoog met de natuur. En ik was afgelopen zomer vorig jaar in Noorwegen. En daar stond ik bij een meer. Insjön. Dat is Noors voor het meer. Ik vroeg het meer wat pijloos was. Het antwoordde met blauw. Vroeg het naar een scalpel en het sneed dwars door weerspiegeling. Vroeg naar roerloosheid. Het gaf me dennenbomen op een eiland. Informeerde naar verwondering. Het antwoordde opnieuw met blauw. Een blauw dat in het water blauwer was dan in de lucht. Vroeg wat rimpeloosheid was. Kreeg stilte. Vroeg het naar de vroegte en kreeg koelte. Ik vroeg het meer helemaal niets en wachtte op een antwoord. Ik wil me even heel erg aansluiten bij wat jij daar straks zei. Dat bij dialogen luisteren heel erg belangrijk is. Dus mijn volgende gedicht heet ook Luister. Luister. Met je blote voeten naar de dauw in het gras. Tel de zandkristalletjes tussen je tenen en de walvismonolieten rondom. Luister, want de golven stranden anders, milder. Hul je in porositeit, want skagerrakwind wil dwars door je heen. Luister dan bij nacht naar het donker van de rotswand, het responsorium van uilen in de eiken en de dennen, van de uilen en de fluisterende golven. De golven die vertrekken in het duister,
En de wind dwars door je heen. Luister. Dankjewel. En dat je het hard moest schreeuwen. Joost Hontenee!